dit nou weer? Had hij de code vergeten? De heer of mevrouw Oudenaar. Ah, kijk. Een bijzonder goede ochtend. Goedendag. Goedendag. Je ziet meneer Oudenaar. Ja. Ja. Ik heb nog nooit zo'n deurbel gezien. Dat zou niet op je doen, want dat heb ik die niet gehoord. Nee. Ja, klopt hè. Ah, dat is een heel apart geluid, Ja, hè? nee, dat Ja. Ja. Nou ja, aangezien we geen deurwaarder en geen bedelaar zien, heb ik toch op de... Wat is dit nou weer? Ja, dat is de camera. Dat is wel iets. Kijk, ik zie hem. Maar dit is toch helemaal groen uitgeslagen? Ja, Dus het er werkt stond- nog wel. Hij werkt nog Ja, wel. het werkt. Ja, ja. Maar er stond dan altijd groene menkes bij ook voor de deur. Want... Nee, dat toch niet. Nee? Nee, dat toch niet. Heb je dat zelf gefabriceerd? Nee, mijn broer, de werk je met dat spul. Oh, dat is een handige Harry op het Ja, gebied van... ja. Zo, dus. Wie heb je van Veuren? Ja, hè. Jan, mag ik Jan zeggen? Ja, Jan, vertel. nou, dat moest ze me toch eens uitleggen, Jan, wie dat nou werkt met die deur. Want ik zeg net tegen jullie van dit zit normaal gesproken toch aan de binnenkant. Ja, nee, ik heb hier zo'n hekwerk. Ja, Als de zomer goed weer is, ja. dan gaat die deur open. Maar sommige hunden zijn maar eens los en katten zijn los. Die komen niet hier naar binnen. Ja, dat heb ik liever niet. Hè. Zodoende. Zo. Maar ja, zeer opmerkelijke voordeur. Ja, ja, weet ik ook niet. Moet geschilderd werden, hè, dus dan. Geen tijd. Kent u het? Wat is er zo druk mee dan? Ja, met van alles. Met van alles. Maar ik doe niet veel meer. Mijn rug werkt niet meer. Oh, Ik weet niet meer. wat heeft ze dan gedaan? Ja, Vroeger ja, altijd. Ik heb ben machinist geweest op een graafmachine. Ja, 47 jaar geboedeld. Dus we stoppen hè. En ruk naar de kloot. Ruk en de been. De been hebben ze me vastgezet. Dat wil niet meer. Dus alles gaat vanuit de benen naar de rug in. Hè. En dat wil niet meer. Is dat pijnlijk? Ja. Elke dag 24 uur. En moest ze door wat vuur tegen de pien? Pien zelfs, hè. Tramadol, hè. Maar het werkt ook niet altijd, dus ik moet het meer pakken, hè. En slapen gaat ook niet. Oh, ja. Een bak weer gaat ze wel slapen, maar ja, het zit nog niet in het ziekenhuispakket, hè. Dat is het maar. Ja, dat moet eigenlijk erin zitten, maar ja. Dat is Een wel- bak beer per dag. Een bak weer per dag ongeveer, ja. Ja. Ja, dan ga je wel slapen. Ja, het zit niet erin. Maar wie zit dan een gemiddelde nacht bij dichtroet dan? Wakker, hè. Wakker, gewoon liggen, de ogen toe. En voor is niks, hè. Maar de slups niet dan? Nee. Nee. Maar dat wrikt zich op een gegeven moment toch? Dat ze niet kan op een gegeven slopen? moment, het was gewoon kapot, hè. Maar dan moesten ze 's middags even een uur liggen, hè. Gewoon 's middags even de tijd pakken en die even neerleggen. En dan slaapt ze wel. Ja, wat is slapen, ja. Zo van die hazenslaapjes van een half Ja, uur of zo. schat, ja. Ja. En waar haalt ze nog plezier uit, Jan? Ik doe aan reenactment. Dus indianen. Indianen en, Ja. en trappers. En schutten, hè. Ik ben al 3 jaar koning met een schutten. Maar nog niet geschoten meer. Hè. Dus we moeten wachten op schuttenfeest voor het jaar. Vanwege corona Ja. best ik al 3 jaar koning. Ja. Dat is ook nog nooit fortuin, denk ik. Nee, hè. Normaal best de keizer. Hè. Ja. Moet wel weer zitten, hè. Ja, precies. Ja. Hè, dat moet gaan zien, hè. Dus de gies de titel van keizer gies ze niet ophezen. Nee, laat maar wel zitten. Welke chutterie is dat? Hier van nee. Peter en Paulus. Dus de hij en zuster hebben een eigen chutterie. Ja. Kijk, dat zien we Ja. hier. Petrus en Paulus. Hey, en
Ja, ik ben een beetje Zien met dat de die keuken roet- bezig. Zien dat in roots, Jan? Ik ben geboren in Papua. Ah, Irian Jaya. Hollandia binnen. Hollandia binnen, ja. En ja, Wanneer ben je hier Familie. naartoe gekomen? in 62. En ik heb daar, ja, geboren in 59. Ja, moesten weg, hè. Ja, Moesten weg, hè. Dus, maar toen ziet je eigenlijk heen naartoe gehaald. ja. Maar er is toen toch ook een belofte gedaan dat je ooit weer terug zou kennen? Ja, er zijn zoveel beloftes gedaan. Hè? Er zijn zoveel beloftes gedaan. Maar ja, waarom zo terug moeten en kennen? Ik heb hier alles. Dus, en ik ga plat. Ja, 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 Maar je had tijd gedacht? Ja, en dat voor een Indo. Toen is hij in 59 geboren. Ja, nee, was. dan hè. Dat is ook nog plaatselijk. Maar de best wel trots op die Ja. afkomst. Ja, zeker. Zeker dat. Ja, ik heb er, van die pop heb ik in de 60 stuks. Maar Ik die heb zien die toch, ver slaapkamer heb ik hier. Want dat schraven en bouwen, dat gaat niet meer. Dus daar heb ik onder de toen slaapkamer. leef ze echt onder. Ja, En al die poppen die stonden ook onder. is nog honger, ja. Hey, en dat reenactment van Indianen en trappers. Ja, Hè, trappers worden de mannen Ja, ja, die ja. best wel het bont, ja, ja, ja. Ja, die gingen jagen op bont. ja en ja, we zitten in een club in Stolberg. Maar alles is weggespeeld daar. Dus we moeten wachten, hè. Nee, Ja, alles Maar- is maar- weg. bedoel je het clublokaal of wat? Of, Het clublokaal is er nog geld door, maar ja, alles is onder water gestaan. maar ook En die alle... brug, daar, die Ja. is weg. Dus dat hebben ze afgebroken. Want de gans voor de weg is gans weggespeeld. Dus er kan zich geen eens meer komen op dit moment. Nee. Nee. En wat is er allemaal verloren gegaan? Ja, ik weet niet of type wel nog staan. Weet ik ook niet. We zijn er niet geweest. Maar er logen geen kostuums of... Nee. Die dat hebben we hebben de nu allemaal bouwen. toe, hè? Hebben we Ja. allemaal bouwen, ja. Nou, gelukkig, want... En tenten ook, heb ik ook allemaal bouwen. Ik heb tipi. Een tipi heb ik. En 3 andere tenten. Ik ken alle kennen. En de best zowel Indiaan als trapper ook. Ik ben trapper. De best trapper. Dus ja, dan Ik heb stel van ik... alles. Hè. Trapper, koning, alles. Hij is ook zo'n bondmuts met zo'n ster eraan. Ik heb wel een muts, ja. Weg. Oh. Ja, we hebben een paar keer nog in de gezet gestaan. Hè. Met dat gedaan. In Herkenbos staan nu al 15 jaar. Maar of Herkenbos Toer heb ik 15 jaar gestaan, 14 jaar. Maar dat is nu verplaatst naar Herkenbos. En daar staan nu ook normale wijk. En Bels. Ja, en dan Stolberg. En dan heeft ze dan de ganse week het kampvuur aan. Nou ja, kampvuur. Geen stroom. Gewoon koken op een putje. Oh. Koffie maken boven het Ja, kampvuur. Ik ben geen koffiedrinker. Hè. Al zo. Doe me maar een piepje. Dat is wel lekker dat. Maar past dat wel, een piepkebeer in een reenactment kamp? Nou, we hebben gewoon een ketel, kelkje. Oké, Dat past wel erin. dat past wel erin. Oh. Ja, want dat Ja, zoveel verdekt mogelijk laten. Hè. Kijk, een tent, dat is privé, hè. Kan ze doen wat ze wil. Maar zo om de tent hier, want alles biedt de cracks in. en dat gaat ver, hè? Ja, dat kan wel, ja. Maar is dat ook niet een groot deel van de charme, om het zo Ja, origineel ja. mogelijk te Ja. maken? Ik heb hier vorig jaar nog gestaan in de wei. In de wei? Met 4 tenten. Ja, het is toch een van de Limburg gekomen. Dat foto's gemaakt, ja. Want er is nou toch een... wat is het hoor? Daar hebben ze ook van die... Ja, dat is Een bed and breakfast of wat is het? Ja, dat is wel weet je, van alles. En in die wei mocht je staan met die Ja, pies en dat zo? heb ik gestaan, ja. Moest er dan een vergunning voor vragen? Of, De heeft vergunning, dus Oké. de heeft vergunning. En daar komt er veel volk op af?
Nou, ik heb niet meer zoet genoeg, dus dat gewoon kom. Ja. Dus meer niet. En wie lang heb je doorgestaan toen? Week? Een week. Ja. Met, Ja, we hebben met nu, hoeveel man? Ja, alleen met de vriendin heb ik gestaan. En ik heb al mijn tent opgezet. En die vriendin die ga je ook mee in het, Ja. dicht bij Strapper. En wat is zij dan? Zie ook. Worden er vrouwelijke trappers Nee, vroeger? nee, Niet. vroeger niet, nee. Maar kan dat dan door de beugel? Kan allemaal, ja. Ja? Ja. Maar dat zien dus de dingen die bij dich nog het leven een beetje leuk maken. Ja, zeker. En ik zie er ook al die kijken heroet om weg te gaan.